trad toen best wel fel op. En mijn moeder, ja, die maakte natuurlijk uit wat ik droeg. Was ik niet altijd heel even blij mee. Nee, want wij hebben beelden van jou gevonden uit 1989. Heel schattig. In een soort neonkleurige Oily Lee outfit. En je trad al op een heel groot UNICEF-gala. Ja. En dan nu Glenda Batta. Wow. Ze werd op Koninginnedag ontdekt toen ze op straat liedjes zong van haar grote idool Whitney Houston. En ze woont met haar ouders, zusjes en haar broer in de Jordaan. Vanavond zingt ze een speciaal geschreven nummer dat ze in het Engels vertolkt en dat heet Somewhere in the World. Somewhere in this world, lost generations are looking for a peaceful place. Somewhere in this world. Somewhere in this world. Wow. Het staat er al echt in, hoor. Zo leuk. Cool. Ja, moeder. Nee, mijn moeder heeft... moeder deed de styling. Nee. Dit want die was, heeft dan wel moeite met kleuren vreselijk bekijken. Vreselijk om te dragen. Ja. Ja, nee, echt waar. Maar ja, we vonden het uiteindelijk... Ik bedoel, als we er nu op terugkijken... is gewoon alles wat we aan hadden in die tijd. Maar goed dat we nu in onze eigen kleren hier zitten. Wat stel je voor? Ja.